Waar zijn we, Christel? Wat is dit? We zitten in West-Brabant. Ja. We zijn in Bergen op Zoom. Ja. En dat heet met carnaval het Krabbegat. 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 Oké. En het is een ongelooflijk mooie plek. Ze hebben hier de peperbus, die is prachtig. En er is hier van alles te doen. Maar hier doen ze alles anders. Ja. Ze zijn hier een beetje Eigenwijs. eigen gereid. Oh, zo ja. Dus we gaan een soort rondleiding ben doen. benieuwd. Ja, toch? En hier is ook de zee, toch? De zee. Ik ruik een beetje De zee die zeelucht. klotste tegen de wallen hier omhoog vroeger. Oh. Ja. Weet je wat je moet eten als je jeuk hebt van binnen? Nee. Krabsalade. Hi, jullie lopen mee met de vastenavondwandeling? Kom maar binnen. Dit is gemeentehuis, volgens mij. Hoi, goedemorgen nog, hè? Het is nog morgen. Vanmiddag. Dit is Bart Storke uit Limburg. Ja, en dit is de Brabantse Christel de Laat. En vieren we u samen met in de aanloop naar het feest der feesten. En wij gaan dus samen op stap voor de voorbereidingen van carnaval. Precies dat. En dan kom ik naar Brabant, dan kom je af en toe naar Limburg. Kijk gezellig. En dit is toch wel vastelovend, hè? Begint dat gezegd nou al? Hier, vat me voor. Oké, kom op, we gaan. Goedemorgen. Ah, hier moeten we zijn. Wij moesten ons hier melden. Ja, we zijn meelopers, zeker? Oh, hier, als ik hem eens bij jou omdoe. Tata. Nee, dat mag Oh, je dat mag niet. je niet. Oh, En wat zeg je erbij? Links. Oh, sorry, met links. Ja, Ja, Bart, carnaval is in dit uiterste westen van Brabant anders dan waar dan ook. Ze hebben hier hun eigen liedjes, een typische groet met de linkerhand dus en een gordijn om de nek. Leuk hoor. Jou staat ook alles. Ja, je moet hier wel ordentelijk gekleed gaan, Zeker, hè? En zeker. de bergen is dan met een gordijn. Zeker, Jannie. Ja, Alsjeblieft. Dank Voor je, jou vriendelijk. eentje. Ach, maar leuk. Als het maar leuk. Ach, maar leuk het. Maar doe linkerhand, hè? Zo, Ja, ja, dukken aan de links, hè. nusken. Maar ze nemen dat hier heel Ik serieus. heb het in de gaten. En volgens men, maar dan moeten we straks eens vragen, is dit ooit ontstaan? Omdat ze hier willen dat het voor iedereen betaalbaar is. Ja. Iedereen heeft thuis een zaddoek en een stuk gordijn. En daarom gelijkheid. Oké, Christel, ik zal bij de les blijven vandaag. En inderdaad, met vastelovend moet iedereen gelijk zijn. Maar we moeten ook gelijk door, want de rondleiding die wacht volgens mij niet in het bos. Hè, dus dat is een verbinding met deze tijd. We weten dat er hier in Bergen op Zoom in het begin van de 16e eeuw al zo'n wagen rondreed. In deze periode. Dus dan is er al iets van carnaval. Alleen, het heette nog een omkeringsfeest. Nou, en de politie keert ook meteen om. Nog nagetoeterd door een dweilband. Want al is er nog weinig drukte in het stadje, de eerste plukjes verzamelen al. Ik heb me laten vertellen dat het vanmiddag bommetje vol gaat worden. Volgens mij is dat niet onze groep, of wel? Nee, het is niet onze groep, maar het is een rondleiding. Dus we haken af. We haken daaraan. Hier, lekker een rust. Ja, dat zijn hun. Nou, we staan hier dus op de vismarkt. Het zat vol met cafeetjes vroeger, helemaal. Langs alle gevelwanden zaten heel veel kleine cafeetjes. Maar dat is niet omdat we zoveel bier dronken, ja, waarschijnlijk ook wel, maar Bergen op Zoom was een garnizoenstad feitelijk. Dus nou ja, die mannen bezochten natuurlijk voor het vertier alle cafés in Bergen. Dat betekent ook dat ze veel bijdroegen aan de Bergse vastenavond. Dus de eerste prins van Bergen, de eerste prins carnaval van Bergen, die een van de eerste was, een kapitein Warringa. En wat ook een van de typische Bergse dingen is, dat is de Bergse vastenavondmuziek. Op die kazernes had je natuurlijk allerlei muziekkorpsen zitten. En die trokken de stad rond met vastenavond. Die gingen ook alle cafés af. En in de jaren 60 heeft dat meer een eigen identiteit gekregen. En tegenwoordig is dat zo dat mensen van buiten Bergen komen die zeggen, was dat voor rotmuziek? Want dat ken ik helemaal niet. Dat is echt lekker eigen Bergs is dat. Nee, zo zeggen we, lekker chauvinistisch. Goed, we gaan een stukje verder. De hoek om en dan gaan we naar het Hof. Ik hoop dat de deur open is. Dan kunnen we Ga jij met het hof maken? Het hof maken, ja. Maar ik vind die muziek hier wel, die lijkt, ik vind dat Limburgs. Ach, maar leuk. Zeker, ach, maar leuk dit. Maar terwijl deze groep zingend zijn weg vervolgt, zijn Bart en ik even afgeleid door een typisch Bergs tafereel langs de route. Hier worden de gordijnen afgepakt, zie je? Wat ben je aan het doen? Wij zijn de vastenavondgordijnen aan het ophangen. Want dat zijn andere gordijnen dan de doorgaanse. De normale. Oh, hier komt dan van alles aan te hangen. Oh, mag ik even binnenkijken? Hè? zie ik wel mee. Ja, kom naar binnen. Dat komt in die gordijnen te hangen. Ja, dat Kijk, en dan aan die gordijnen komen nog allerlei versiersels.
Dus het wordt hier echt gewoon... Ik word ook versierd ter plekke. Prachtig. Nou, meneer Van Roosendaal. Bedankt, hè. Bedankt, hè. Tot ziens, hè. Hé, maar wacht eens. Oh. Meneer Van Roosendaal. Ja. Oh, dat is ook niet goed om zo te heten in Bergen ja, of zo. Dat is toevallig niet, maar ja, dat heb ik van thuis uit meegekregen. Ja. Ja, daar kan ik ook niks aan doen. Maar ja, daar zetten de mensen, die doen er wat onder plakken. En dan zetten er rond, daar staat eronder, dan meen je niet. Dan meen je niet. Had ik Ja, dat toevallig, meen ze niet, meen hè. het toevallig wel, wat zo heet, ja. En wat doe je dan om te zorgen dat er niks kapot kan gaan? Daar doe ik een beetje vaseline op smeren. Nou, dan worden elke vastelavond en vaseline onder het... Altijd. Ja, Als het maar leuk is. houdoe. Je loopt gewoon bij die mensen naar binnen. Ja, maar dat kan in Brabant. Ja, je kunt gewoon naar binnen gaan. Zeker. En dan net geen worstenbroodje gevraagd. Ja, nou, dat mocht van jou niet, maar er lag lekker chocola op tafel. Maar daarom zijn we nog net op tijd bij onze laatste halte van de rondleiding. Een bouwhal. Oh, dit is die hal. Zo groot! En jullie allemaal wat te drinken dadelijk. Dan weet je dat je aan de bar wat te drinken krijgt. Kom maar naar binnen. Ik hoorde ze een flesje bier krijgen van de bouw. Van de ik bouwploeg. drink geen alcohol. Ja, gewoon pakken en dan drink ik die op. Dan heb ik dan 2. Het is een club gestart in 1971. Ik ga uit de club van Baby Boomers. En de boomers gaan langzaam met pensioen. Dus nu moeten wij het gaan doen. En dat is eigenlijk ook een beetje waar onze wagen over gaat. Over de komende generaties. Een heel groot publiek. Zometeen staat er 30.000 man aan de kant. Als je de marketeers mag geloven, 100.000 man. Maar we denken iets minder. Dan moet je wel wat vertellen. Hier gaan ze nog wel even door, maar jij bent toch alleen op pad geweest weer in Limburg? Ja, in Limburg heb je het Madammekoer. Er wordt ook zelf de decors gemaakt. En een heel mooi revue eigenlijk. De Madammekoer-tour of voorheen de Madammekoer is al jaren een begrip. De basis wordt gevormd door een paar gelouterde theatermakers die samen met een ganse grote groep met amateurspelers, ballet, een live orkest en jong talent in de wijken vuurvastelovend door Limburg gaan. Nach mein Johnny und der Reeperbahn. Beste der Klaver. Première vandaag. Ja, het is wel spannend, ja. Het is wel spannend. Vooral gisteren een try-out en dit wordt een beetje moeizaam. Ja, er moet nog alles in elkaar vallen, maar daarom heb je ook een try-out. En wieveel gaat je er doen? Deze route. Vandaag de première. Vandaag nu nog 11. En wieveel mensen uit Limburg profiteren ervan? Of Binnen 10 genieten ervan? Binnen 10 doen ze het. Dat is inderdaad net te gelukt. Dat is toch een prestatie, ja. Niet alleen een prestatie, maar ook een enorme druk. Maar de druk is het wel waard om het te blijven doen. Het is heerlijk om te doen. Waarom doet u dat zo graag? Ik vind het heerlijk om jullie te entertainen. Ik vind het heerlijk om te zingen. En ik vind het nog mooier om jullie te zien genieten. Dat is eigenlijk, denk ik, dat ik daarom op dit wel ben. Om jullie te laten lachen, om jullie te laten genieten. Dat is mijn taak, zo voel ik dat. En dan vind ik het allemaal zo ongelooflijk mooi dat al die puzzelstukjes in elkaar vallen. Ik probeer altijd alles te geven wat ik kan, omdat toch dadelijk die lui een geweldige avond te geven. En wanneer het dan gelukt is, dan ben ik trots op iedereen. En een beetje op mezelf. In deze theatrale revue wordt het alledaagse Limburgse leven met een knipoog bekeken. Met in elke voorstelling een link naar de vastelovend. Voor veel bezoekers is het dan ook een feest van herkenning. Maar toen best echt al lang de bier. De was nog, toen het nog niet, doet het niet de Madammekoer, maar de bewolse Madammekoer. Kent ze mij toch eens met, wie is hij? Ja, dan moet je voorstellen dat Hans op de Koeler programma maken. Helaas. Onlangs zo geleden. Overleden. En dus ook met Shabataille op de redactie bij L1. En die dachten, ja, we hadden de boete, gewoon de boetezetting bedacht. Ja. En dat is natuurlijk geweld, hè? Dat had voor vaker nog gestaan. Ja. Maar dat is er nog meer als alleen maar de uitbundige carnaval. Dat is de carnaval, je hebt meer wat ingetogen er is, hè, wat gesproken woord, maar ook dans en ook een beetje cabaret. Eigenlijk ook een plaats nodig had, want dat is natuurlijk de traditie van de Limburgse revues, de vastelovensrevues. En toen hadden we die gedacht, nou weet je wat, dat gaan we voor de televisie maken. En dan moet het eigenlijk al horen zien als op een damestoilet. Op het Belg had ze een koer. En de dames, die zitten
onder elkaar wat schminken en wat ouwe. Daar komt het idee van de Walse Madammekoor. En dan had hij dus een programma bedacht met allerlei facetten. Belangrijk is, heel veel dialecten, dus artiesten uit de ganse provincie. Allerlei genres. Met live muziek. Met live muziek. En ook voor een bepaalde doelgroep, of niet? Ja, natuurlijk. Het zijn toch, wat zijn het voor mensen die wat daher komen eigenlijk? Ik denk dat mensen die dus eigenlijk heel erg dat nodig hebben om een beetje opgewarmd te worden voor de vasteland. Maar die hoeven niet nog een avond met boete te luisteren. Willen wel een buurt huren. Die willen niet de hele avond een prinsenproclamatie gaan, maar willen wel geld metmaken van de carnaval. Of een uitroepen van de prins of zo. En dat is eigenlijk in de Madammekoor is het een mix. Want ja, de huurt ze dus van opera tot klassiek tot hoenpapa. Het gaat alle kanten op eigenlijk. Ja, maar dat is de bedoeling. Het is gewoon een grote tutti frutti, een vastelands tutti frutti. Met een verhaallijntje. Ja, ik mag allemaal niks voorstellen, maar voor repeteerders bonden kapot erop. Ja, dat is wel best wel een gans joh met bezig, of niet? Echt wel, ja, dat is wel heel. Want ja, de moet voorstellen, er zitten 40 maanden op de bühne en zonder subsidie en dat moet elke keer opnieuw bedacht worden. Oké, dames en heren, het is 7:15 geweest. Over een aantal minuten moeten we beginnen. Waar gaat het vanavond om? Breng die mensen die in die zaal zitten, breng die plezier. Plezier met alles wat we te bieden hebben. Aan dans, aan toestanden en wat we allemaal bedacht hebben. En ik denk dat je dan zelf ook plezier ervan hebt. Speel de planken uit de vloer. Allemaal toi, toi, toi. Zelf op. En dan kent de grote première over beginnen. Onder andere Rezi Kouwmans, Floor Bosman en Gilbert Petit spelen de plank uit de vloer. Hier, Basti. Nou, ik wil heel graag proberen hoe dat is met zo'n ding op. Zou dat eens kunnen? Je hoort jezelf heel goed. Ja, kom maar op. Ik ga het gewoon doen. Dat is het enige wat klein is aan is mijn kop. Precies. Witte nou toch, we gaan nog niet op stok. En terwijl we krabben zijn met zonder masker op. Dat zijn diepe zonder kop. Maar leg er maar een doodgewoon gordijn voor uw gezicht. Gauw doe tafel niet meer dicht. Kijk, er gaat op vooraan als een haan. Oh my god, ik heb het al gezien hier. Hey, je moet het hier laten. Dat is... Zo helemaal van binnenuit. Onze volgende halte in West-Brabant is de Stoelenmat. Hier is prins Wannes III om samen met zijn boerenploeg, de Bergse Raad van 11, om de kleine krabbekes het vastenavondlied van dit jaar te leren. Wacht even. De prins die zit hier binnen. De prins zit hier binnen, dus we zijn mooi op tijd. De prins, volgens mij staat hij al klaar om helemaal hier naartoe te komen. De prins wordt hier elk jaar traditioneel op de schouders naar binnen gedragen. Je zijt welkom, Rolgeit. En zonder jullie nu ook een cursus krabbegats te geven, moet ik nog wel eens vertellen dat deze prins en zijn gevolg nog niet op chic zijn. De prachtige, veelkleurige pakken hangen nog netjes in de kast. In de weken voorafgaand zijn de aanstaande hoogwaardigheidsbekleders nog in hun boerenkloffie. Kijk, en de hoofdfiguren van het Bergse carnaval zijn namelijk een nar, de baas van de boerenploeg genaamd de Grootste Boer en de historische figuur Steketee, zeg maar de politieagent en de prins zelf. Nou, krabbekes, zijn jullie klaar voor het stikster splinternieuwe vastenavondliedje? Zullen we maar gaan aanvliegen? Krabbekes, daar komt-ie! De zon vliegen, En besef even dat deze prins, die hier nog wekenlang wordt geleefd door de stad, thuis een klein krabbeke gekregen heeft.
Het mesje is geboren op de 11e natuurlijk. En hopelijk slapt ze wel goed door. Door onze tijd tegen ons mesje te zetten. En dan roepen we, achter mijn luiten! Kop is eraf. Ja, zegt er wel inderdaad. De kop is eraf. Het liedje wordt nog gezongen op de achtergrond. Hoe is het? Ja, ontiegelijk goed. Het is zo'n geweldig gevoel om dan letterlijk gewoon de zaal binnengedragen te worden. En dan zie je al die krabbekes staan op schouders inderdaad. Ja. En dan zie je natuurlijk alle papa's en mama's, maar vooral ook alle krabbekes. En allemaal glimlachen. Ja, dat ziet er geweldig uit. Ik krijg er dan ook weer kriebels van. Maar is iedereen gelijk dan toch? Bent u de hoogheid? Ja, toch een tweede. Toch, ja? Oeh, dus het is toch niet ons feest, maar het is toch een beetje jouw feest? Ja, het is het feest wat ik voor iedereen uitnodig. Maar niet iedereen uitnodigt. Eigenlijk geeft hij feest. En het mooie is, alles en iedereen is welkom. Hoe vind je dat als Limburger? Ik moet wel zeggen, want het lijkt een beetje op het Maastrichtse. Wij zeggen ook vastelavond. In Brabant zeggen ze carnaval, wij zeggen vastelavond. Ik vind het een beetje Maastrichts aandoen of zo. De eigen liedjes, een beetje eigen gerein. Heel veel harmoniekes. Ja. Dus ik vind het erg mooi. Bij ons noemen ze dat dweilorkesten. Ja, dweilorkest, ja. Ja, bij ons weer dweilbeentjes. Dweilbeentjes. Lijkt het allemaal toch wel weer op elkaar. Eigenlijk is het allemaal weer hetzelfde. En dan gaat het weer om de liefde. Precies, dus komen we dan toch weer dat er weinig verschillen zijn, maar meer parallellen. Het heeft een andere naam misschien, maar het komt op hetzelfde neer. Denk het wel. Het is een voorjaarsfeest. Of dat je dat nou carnaval noemt, of vastelavond of vastenavond. Het is eigenlijk het lentefeest wat we eigenlijk in heel Nederland vieren. En ieder op zijn eigen manier. En met zijn eigen tradities en in zijn eigen cultuur. Kun je nog één keer op die doet opladen? Dat vond ik echt leuk vinden. Mag dat? Mag dat? De godsboer mag alles. Okay. Daar gaat hij. Rabababa. Ja, geur ze. Dan kom ich maar op. Kijk mich niet raar aan. Ik eet wat van dich, is blijven staan. Ik wil een dessert voordat ik ga. Dan kom ik maar op. Een goed applaus voor de mannen van Miserabel! Ja, de mannen van Miserabel inderdaad. Ik ga eens kijken bij een repetitie van deze Harry Menie, zoals ze dat zelf noemen. Maar met deze Harry spelen ze inmiddels wel ook al volle plein en grote tenten plat. Ze hadden een leuke hit met Chontana en bestaan al 44 jaar. Hoe is het om voor zo'n club te staan? Ja, hoe is dat? Dat is heel veel energie, dat spat er vanaf. Dat is ook af en toe een beetje in toom houden. Dus dat wat je krijgt geven we terug, maar vooral wat we van het publiek krijgen. Als we daar iets voelen, als daar een vlammetje is, dan gaan ze nog net iets, dan doen ze nog net iets meer. Doe best degene wat er voor de dirigent? Ja, Angeber is een Duits woord. De Angeber. André Rieu de Steengeiger of zoiets. En ik ben de Angeber. Dus ik geef het begin aan en het einde aan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, passen! Wat is het? Miserabel 6.0 of wat is het? Ja, ik zeg goed man, dat is echt power, dat is helemaal normaal hè. Nee, maar dat was zo hel, was er al niet doof van. Ik heb de oor op in helemaal hè, kijk hier, dat is helemaal normaal hè. Wat ga je doen met de vastelavond? Ik zeg goed, zoveel, ja, vooral spelen, veel spelen ja. Buiten, binnen, overal spelen ja. Wat vind je leuker, tussen de mensen of op een podium? Heerlijk muziek maken, ik ken het channel. Maak niet uit hoe? Is egal. Het zijn allemaal mannen die ervoor gaan, allemaal mannen met drive, allemaal mannen die het willen. En dat is wat je wil hebben. Je wil gewoon, het moet er van afspatten op het podium. Wat is het leukste, op zijn bühne of tussen de lui? In de kroeg? Het leukste tussen de lui hoor. Want waarom is dat zo leuk? Je kunt meer terug,
Dan hebben ze geen geluid nodig. Dan is alles gewoon direct wie het is, met de kleine foutjes erbij en alles erbij. Ja. Veel leuker. Veel beter. Maar dit huurt ook erbij natuurlijk. Het weg zijn, gewoon met elkaar gezellig in zo'n bus zitten, ouwe hoeren en... Stomme kaal, een beetje mensen vermaken, lekker toeteren. Het is even ontspannen van jou ook en zo. Ja, dat is een way of life. Het is een way of life. Lijkt er dus uit? Ja, gewoon. Het is niks leukers dan gewoon lekker mensen vermaken. Alles gaat uit en lekker toeteren gewoon. Heerlijk. Zeker lekker toeteren, ik snap het helemaal. Zelf stond ik ook vaak genoeg te spelen met de Vasteloven. En soms zelfs met Miserabel. Ja, met Emiel. Het plezier van samen muziek maken is dan ook het leukste wat er is. Maar wat is het nu eigenlijk? Een zaadharmonie? Hoe moet ik een dweilorkest, wat ze in Brabant zeggen? Ja, dweilorkest, zaadharmonie, spaskapel, joekskapel, hoe je het ook wil noemen. Daar komen we vandaan, dat zijn we nog steeds. We gaan het liefst nog steeds café in, café uit. Volgens mij in Brabant dweilen ze over de straten, dat doen we ook. Dat blijven we met de carnaval ook nog steeds doen, maar we merken ook dat we vaker de grote podia's op moeten zoeken, omdat het een festival wordt. Dus het is, ik wil niet zeggen vechten, maar knokken. Ja, dat DJ-geluid, wat ook uit die cafés komt, wat vroeger niet was, maar dat moeten we wel mee. Dus. En we moeten de jeugd daarop blijven enthousiasmeren en aanspreken dat deze muziek er ook nog is met de Vasteloven. Dit is alleen maar voor de grote podia. Juist in die cafeetjes niet, je dweilt over de straat. Dat is het leukste, als die schemering, als de nacht valt, een uur of 1, 2 s'nachts nog zo'n cafeetje binnenlopen en dan nog even gas geven. En zingen. En zingen en meedoen en lallen, dat is Vasteloven. Ja. En dan kan ik het toch niet laten om nog eens even met te blaren met de harmonie. Volle gas! Jezus hé. Hartstikke leuk, maar wat keihard man. Mijn god hé. Onze dag in het krabbengat zit erop. Veel vastenavondgangers gaan door de gure wind ook weer huiswaarts. Om nog wat energie over te houden voor de weekenden die er nog aankomen. En wij dus ook. Oh! Dat is ook leuk. Ja. Christel, wat een leuke dag. Het was een waanzinnige dag. Erg koud vond ik het wel, maar het was zo lekker hartverwarmend. Ik heb er nou een warm gevoel van. Ja, dat is het. Dat is precies. Bergen op Zoom is een heel warm gevoel. Lekker warm. Kom er lekker bij. We hebben vrienden gemaakt. Wat op de volgende. Hoi! Kom, we gaan even door. Gaan we wel uit. Links.